all your charms whenever I want you. All I have to do is dream. Nu liggen ze nog allemaal lekker te slapen. Maar als ze zo meteen eten krijgen, nou, dan hoef ik maar één geluid te maken. En ja, dan zijn ze daar. Dan zijn ze wakker. Moet ik? Zoals je ziet zijn dit Golden Retrievers. Dit zijn 3 nestjes bij elkaar. Een echte tsunami van Goldens. En, met een hoop drukte en een hoop plezier. Ja, we fokken ze al sinds 1985 en, onder de kennelnaam Remy Martin. En dat gaat met wisselijk succes. Hoofdzakelijk showhonden. Er zitten wel een aantal werkhonden bij. Ze zitten eigenlijk overal in Europa en zelfs verder in de wereld in Zuid-Afrika, Tanzania en Amerika. En, ja. Maar op het moment zitten ze bij jou in een huiskamer. Zo, en niet te weinig. Met alle plezier. Dit is gewoon puur genieten. Je hebt geen televisie nodig. Je steekt al je liefde in je honden, maar dat wordt, ja, je krijgt het dubbel terug, durf ik haast wel te zeggen. Ze waarderen ook alles. En ze zijn heel eerlijk. Eerlijk? Eerlijk, ja, absoluut. Je ziet aan de hond ook of hij wel of niet mag. Dat geldt voor alle hondenrassen hoor. Dat is, honden zijn vaak eerlijker als mensen. Hoeveel pups heb je? Op dit moment 23. Dus dat zijn er nogal wat. En hoeveel honden heb je? 24. En dat is daarvan 17 veteranen. De oudste is nu nog bijna 16 en de jongste veteraan is 9. Maar je hebt zo'n 40 honden? In dit huis, nou ja. Ja, absoluut. Ja, en dat is ja, een hoop werk, maar wel heel erg leuk. En dat doen we met hart en ziel. En dat, ja. Het is onze familie, we hebben geen kinderen, dus we hebben hondenkinderen. Mag je van een hond nooit zeggen, maar zo is het wel. Dus. Goeie. Wat bestolen hond van? Nou, ik ben bezig met de auto. Pat bakkie? Ja, ja, wat begon met een grap wat. Dus wie totaal los. De achterkant zit in elkaar en toen zei een maat van me, krijg ik weer de kleuren van een krasauto. Maar dan is het meest in de Praag rijden? Ja, het weer al oorlog inderdaad. Toen weer in Aasten er een man bij me achterop rijden. Oh? Dus, ja. Verkeerspark? Nee, weer van de stad wachten bij het politiebureau daar. Oké. Dus ja, ik zie van daar de stad wachten en toen reed er bij me op. Oké. Dus ja, dat ben je mijn eigen schuld naar. Nee. Dus toen een baat geld van een verzekering? Ja, toen had ik een paar centen van een verzekering gekregen en van een paar centen hebben we me opgeknapt. Dus Jong. ja, ook grappig toch? Ja. Je valt wel op in ieder geval. Lijkt het heel wat. Ja. Maar is dat zelf opverfd? We hebben zelf mijn roller gaan dingen. En toen had een maat van mij, die had het wat bestekker en zo. Die dingen. Kijk echt. Ja. Dus zat waande. Dus zou best vooral een beetje aan het imponeren? Ah, ze hebben ik wel wat opvallen, ja, op en dik.